De 46e editie van Kindervakantiewerk in Wansum ging afgelopen dinsdag van start. Dit jaar met een wel heel bijzonder zomerthema. Ja, wij kiezen ieder jaar een thema uit. En de ene keer is het festival en de andere keer is het 112. En dit jaar hadden we het idee om kerst als thema te doen, midden in de zomer. Maar het weer laat ons een klein beetje in de steek, dus het voelt toch een beetje als kerst met al deze regen. Welk plan heb jij voor vandaag in elkaar gebouwd? Nou ja, wij zijn nou vandaag bezig met de hutten bouwen. Wij laten eigenlijk zoveel mogelijk aan de kinderen. Wij starten dan dus ook om te vragen wat voor ideeën voor de groepsnaam de kinderen allemaal hebben. Ja, er liggen eigenlijk heel veel pallets die wij ter beschikking hebben. Daarnaast hebben we ook heel veel plaathout, dus daar kunnen we mooie tekeningen op maken, mooie schilderwerken. En op die manier proberen we dan een zo mooi mogelijke hut in elkaar te zetten. Wat is dan jouw rol vandaag zo als groepsleider? Ja, vandaag is het relatief rustig voor mij. Wij zijn wel de hele dag dan bij de kinderen aanwezig om te kijken of dat het allemaal goed gaat. Voor de gezelligheid zorgen we natuurlijk. Ja, en ondertussen helpen wij mee met het zware sjouwwerk. Dus alle pallets op de juiste plek zetten. Het timmerwerk wat dan nog misschien af en toe lastig is. En ja, vooral voor de sfeer zorgen, dat die kinderen het heel gezellig hebben. Wat verwacht je nog dat de komende dagen gaat brengen? We hebben morgen nog de bosdag. Dan gaan ze op verschillende routes door het bos. Daar allerlei spellen doen. Donderdag hebben wij een sportdag. Dan zijn alle sportactiviteiten en spellen hier op het park. En vrijdagmiddag sluiten wij de week af met een leidingsspel. En dan mag de leiding eventjes hun krachten vertonen. Uiteindelijk gaan we natuurlijk voor de winst. En de mooiste hut die krijgt dan ook veel punten erbij. En die maakt dan extra kans om eerste te worden. En als je eerste wordt, dan krijg je een hele grote beker. Dus ja, daar ga ik dit jaar wel heel hard voor. Oké, en hoe ga je winnen dan? Hoe ga je dat doen? Heel goed bouwen en heel goed mijn best doen. En jij? Ja, ik zit natuurlijk bij hem in het groepje. Ik doe eigenlijk een beetje niks, maar het is wel leuk gewoon. Ik werk gewoon mee voor de gezelligheid. Hij wil heel graag winnen. En wat heb jij in je hand? Ja, ik heb dit gevonden. Dit is een soort van, weet niet, wapen, mes. Ik doe het er mensen. Grapje. Ga je daarmee winnen? Ja! Wat hebben jullie gemaakt? Een kerststal. En wat zien we allemaal in de kerststal? Kun je dat vertellen? Baby Jezus. En een trapje met de zolder. En nog allemaal onderaan het hokje voor de schaap.